Hugo, even kletsen. Ik ook niet. Dus voor mij ook vroeg. Oh, dat was... Jij hebt een eigen bongert. Ja. Dat was altijd ook een druim. Nou, dat hoorde er gewoon, hè. Oh, dat hoorde er al. Was vroeger toen al, dat is altijd gebleven. Ziet je, dit is ook... Nee, het is niet meer nodig dus. Niet. Nee. En hoe lang woont je hier al? 32 jaar. Hartstikke idee. En een moestuin, dat is echt ook ding. Ja, mijn mens. En is die ook al zo vroeg wakker? Dit is om het werk hier. Dit begint altijd op tijd of is het ook met een trooprooster bezig? Nee, dat begint toch om 8 uur, maar dat is om 7 uur al vertrokken. Oké. Hey. En wie het er? Tienes. Tienes! Tienes! Tienes let goed op de bewaakte zaakie. de bewaakte zaak. En wat is ook beroep? Ik werk in de thuiszorg. Vandaag ook? Ja, straks. Straks moet ik toch gewoon. Ja, Ik heb gisteren om die avonddienst gehad, dus ik hoef vandaag niet zo vroeg te beginnen. nou ja, het zal ongetwijfeld ook wel eens voorkomen dat er een overndienst gevolgd wordt door een ochtenddienst. Nee. Niet? Nee, dat mag niet meer. Dat mag niet meer. Met toestemming van ons, als ze dat zelf wilt. Maar nee, op het rooster wordt het niet meer ingeroosterd als standaard. Dus het is gewoon een avonddienst en dan hebben ze de ochtend en al vrij. En wie gaat je dat doen vandaag met de hitte, als het misschien wel 40 graden wordt? Nou, ik heb gisteren om jou gewerkt, het is nog net te doen. Nog net te doen. Ja. En dan kom je bij de oudjes thuis? Ja, bij de mensen thuis en dan daar is het wel op plaatsen warm. Die geen airco hebben of die geen ventilator hebben. Oh. Maar... Die zitten dan te puffen als je Ja, binnenkomt? op sommige plaatsen is het 28 graden, en andere plaatsen is het met 22 graden. Dus Ja. het is ja, Leuk werk. heel leuk werk. Ja, dan moest ze voor in de wieg gelakt zien, hè? Ja, dat weet ik niet. Dat is wel leuk werk, ja. Heb je ooit iets anders gedaan? Heb ik ooit iets anders gedaan? Ja, vakantiewerk hè, vroeger. Maar niks anders als in de zorg? Altijd in de zorg. Bij de gezinszorg begonnen en nu later bij de thuiszorg. En wat maakt de thuiszorg leuk? Gewoon het afwisselen, ja. Dat maakt het leuk. Ja. Maar zien de bezoekjes niet eigenlijk tekort? Ja. Ik zou het af en toe meer willen doen, maar het kan niet altijd. Mag niet altijd, dus is de tijd niet voor. En hoe lang doet je dat werk al? 31 jaar. Wat is er veranderd in die periode? De tijd, hè. Alles korter. Alles wordt ja, efficiënter of ja, wie het noemt. Sommige dingen mogen niet meer. Dat zien we dan niet meer. We mogen alleen nog het medisch noodzakelijke doen. Dat is het, soms het jammer ervan. Mhm. Ja. Maar toch doet je dat nog steeds. Ja. Is het de liefde voor het zorgen? Ja, het is gewoon leuk werk. Ga je nooit met kroms in de rij, ik heb ook nooit met kroms in terug. Het is altijd... En als ze het niet leuk meer vinden en de geest weer er lastig van of krijg kroms in, ja, dan moet je het niet meer doen. Ja, dat is makkelijker gezegd dan gedaan, hè? Nee, ja, nee, maar dat is zo. Je moet het met plezier doen, want anders hield ze het niet vol. Maar ja, dat zie ik met iedere baan. Nou ja, ik kan me voorstellen dat er heel veel mensen zien die misschien wel met tegenzin naar het werk gaan, maar niet de stap durven te nemen om iets anders te gaan doen. Ja. Baan biedt toch zekerheid, hè? Ja, dat is ook hoor. Ja, ik weet het niet. Ik heb nooit echt met tegenzin naar het werk gegaan. Zo dat zorgzame vroeger al in och.
weet ik niet. Ik weet niet of dat er één zo... Maar is het iets wat je van Toes meegekregen hebt? Nee, we hebben als Toes, hij is een boerderie, dus... wie is het dus, ja. Met hoeveel woord je Toes? Met 3. Met 3. Ja. Inclusief papa en mam? Nee. 2 Drie- zussen nog. Nog 2 zussen? Ik heb nog 2 zussen, ja. Oké. Maar we wel altijd meegeholpen op de boerderij? Ja, dat was zo, hè. Als dat nu tegen de kinderen zegt, dan zeggen ze van, ja, dat heb ik niet gedaan. Ja. Hoeveel kinderen heb je, als ik vragen mag? Ook 3. Ook 3. Ja. Maar nemen ze is de zorg ingegangen. Toevallig ook 3 dochters? Nee, 1 zoon en 2 dochters. Oké. En nemen ze de zorg ingegangen? Nee, maar ze werken wel al, alle 3? De oudste is nu aan het solliciteren, dat is net geslaagd. Ja, de tweede die studeert nog en de jongste die is aan het werk. Die is, die is goudsmid. Wat is die? Goudsmid. Wauw. Wow, ja. Ze heeft 4 jaar opleiding door een Schoonhoven en ze is nu goudsmid. En door, ja, het klinkt oneerbiedig, maar ik ken ook wel wat mensen die dat werk ook doen. En het is lastig om door de kost mee te verdelen. Maar lukt haar dat? Nou, ze heeft een baan. En dan doet ze toe dus, ja, nog wat hobbyen. Af en toe. Maar het goudsmid zien, dat is haar passie? Dat is haar passie, dat is het helemaal. Ja. Toevallig niet iets wat je hebt, wat ze gemaakt heeft? Ja, dat heeft ze gemaakt. Ja, ze is, dat heeft ze speciaal voor mam gemaakt? dit is speciaal voor mam gemaakt. Ja. Ter gelegenheid van? Dat weet ik niet. Waarom? Nee, met een kerstmis gekregen. Oh, wat leuk. Ja. Nou ja, dat zijn dan de mooiste dingen die ze kan krijgen, hè? Ja, dat klopt. Maar je zegt, ze heeft een baan. Wat duidt ze dan? Ze maakt ortheses. Voor ortheses, of ja, voor mensen die reuma hebben. Die hebben van zo'n zilveren ding ooit om me heen. Zo'n ringen en zo'n handdingen. Die maak je. Voor een bedrijf wat Voor dat het bedrijf, ja. Dus het zit nog wel een beetje in haar struitje. Ja, het zit hier in een struitje. Ja. En die andere 2, dan wordt er einde net klaar met zijn studie. Ja. Wat voor studie? Technische bedrijfskunde. Oké. Maar daar kunnen we ook wel aan het werk, denk ik dan. Die heeft al verschillende gesprekken gehad. En de tweede dochter? Die studeert nog. In Breda. En wat doet ze door? Forensisch onderzoek. Forensisch, weet ik niet precies. Moet je weten. Ze studeert. Is dat een beetje de crime scene investigation? Ja, dat weet ik niet. Ik weet niet of het zo is. Ik huur die studie wel dukker voorbij komen de laatste tijd. Volgens mij is dat heel populair. Ja, ik ben 1 keer met geweest. Nou, een open dag of 2 keer met geweest. Ja. Met laboratorium, met microlab in het laboratorium, in het lab. Dus ja, ik snap dat niet meer. Maar daar maak je ook niet druk over, volgens mij. Nee, dat ken ik toch niet volgen meer. Nee. Wat is scheikunde, natuurkunde, weet je niet wat die allemaal heet, wat die vakken en dat. Woonden ze nog thuis, alle 3? De oudste, ja, toen het nu op het moment zijn ze allemaal thuis, vakantie, maar de middelste zit op kamers, ja. In Breda? Breda. Ja. Ja. Vond je dat lastig? Dat er een kindje het huis uit ging? Nee. Nee? Nee, ja, we worden al gewend, ja. Ze hebben allemaal op kamers gezeten, dus. En de jongste was 16 wie ze op kamers ging, dus. Ja. Maar er woont er nog geen zelfstandig, of al? Nee. Ja, nog niet. Dus er zijn er 2 op kamers gegaan, maar ook weer teruggekomen? Ja. In de coronatijd, hè. Die zat in Schoonhoven en ja. Toen is ze naar de stage terug moeten komen. Hoe was dat voor ook? Corona? De coronatijd? Ja, niet leuk. Alles toes. Druk. En die moest studeren en die moest toes werken en dat werkt of niet. Maar het werk zelf, met een pak aan of... Bij cliënten die corona hadden wel, ja. En voor de rest mondmaskers en handschoenen. Dus... Had jij op tijd ook maskertje en zo? Want dat was, huurde ik in de thuiszorg best lastig. Ja, wie dat eenmaal verplicht was, had je wezen wel, ja. Ik weet het al niet meer.
Het is alweer, ik hoop dat het niet meer terugkomt. Dan ben ik wel. Ik ook. Dus. Laten we hopen dat we er voorlopig in ieder geval vanaf zien. Dat hoop ik ook, ja. Dat het niet terugkomt. Hoe laat moet je beginnen vandaag? 12 uur. Tot? Dat ligt eraan. Het is variabel, hè? Afhankelijk van het aantal cliënten wat je... Ja. Maar ballen allemaal hier in de buurt? Wiert. Weert. Wiert. Hey Tinus. Hè? Je hebt toch ook wel hier een beetje aandacht, hè?